Ken de basketballers van Ares nog een keer stunten tegen landskampioen Den Bosch. Spanning op de gezichten van het trainersduo Sam Jones en Raoul Corner. En Ares die liep het er klaar voor. Het team zit in een flow. En bij Den Bosch ontbreekt deze Peter van Pasen, een grote steunpilaar. En die zocht dat Ares in het eerste kwart het betere van het spul had. En mijn zandje zien dat de eerste kwart afsluit. Zo'n punten voorsprong. Maar die verdwijnen, want bij het Skoft is het al 24-27. En hier wordt het zelfs 48-39 in het voordeel van Den Bosch. 9 punten verschil. En dan zit er een heel oorspultje in het veld. En dus mat Ares wat doen in het vierde kwart. En dit is de eerste actie van Gerald Williams. Na dat prachtige blok, de score en de achterstand is nog maar 4 puntjes. Nog altijd wol in het voordeel van Den Bosch. Den Bosch had dus de troeven in handen. Maar ik denk je het wel eens mis. En de stiel. En dan dus de actie van Ares en de score van Joe de Paula. Hij krijgt de bonus erbij. En dan is het 56-58. Nog maar 2 puntjes verschil. En wat is er nog mogelijk in die laatste 1 minuut 26? Het is Whit Halcombe Vee die het zelf op paard gaat. En dan der ondersteuning krijgt van Greg O. 58 gelijk. Nog 54 tellen te gaan. Het dubbeltje kan beide kanten nog uitvallen. Maar Ares zit nu in de winning mood. Nog 1 keer de time-out van Erik Braal. Kinder Simon nog een keer op scherp houden. Den Bosch moet afstappen worden. En de misser en dus de rebound voor Ares. De kans om op voorsprong te komen. Binnen die laatste minuut. Nog 34 tellen te gaan. Het ziekje is om de goede scotpositie. Waar staat er het beste voor? Waar dwat het aan? Whit Halcombe. Whit Halcombe zelf. En dan is der de voorsprong van Ares. Maar nog 22 tellen te gaan. En is de winst nou binnen? Erik Braal weet dat er een soort gebeuren kan in die laatste seconden. En daar toch weer de score van Kees Akerboom in de laatste 9 tellen. Nog 1 keer balbezit Ares. Whit Halcombe en het ongelooflijke gebeurt. Hij schiet rekken. En Elsenien viert dan de overwinning al. Maar er staat nog een tel op de klok. Er moet nog even geduld oefenen worden. Den Bosch mij nog 1 keer de bal uitnemen. En wat kan er gebeuren in 1 seconde? Met Bouscher met de lange bal. En nu gaat de tijd in. En komt er nog een schot. En dat schot dat valt net goed. De tweede treffer is boetende tijd. En dan is de sensatie compleet. Ares pakt een sensationele overwinning op Den Bosch. En een 2-0 voorsprong in de best of 5. En het wonder komt dus steeds dichterbij. Want bij winst Tiesdionne in Den Bosch is Ares gewoon finalist. Ares Den Bosch 2-0. Het staat er echt. Ja, ik bedoel, ja, we hebben natuurlijk een prima serie zijn we nu aan het neerzetten. Ik moet heel eerlijk zeggen dat deze wedstrijd ook een beetje geluk hebben. De eerste helft speelden we echt slecht, tweede kwart echt slecht, vond ik. Gelukkig herstellen we ons in de tweede helft en laten we ons niet door die malaise eigenlijk meeslepen. Maar het is duidelijk dat we een beetje geluk hebben ook. Maar goed, het is 2-0 en we zijn er blij mee. In de resterende maximaal 3 wedstrijden had Ares on 1 keer winnen genoeg voor de finale. Nou, het mooiste is om dat zo snel mogelijk af te ronden, want anders komt de druk ook weer op ons terecht. Op dit moment ligt de druk helemaal bij Den Bosch. Zij zullen moeten winnen. Dat betekent wel voor ons dat we het iets makkelijker hebben. Maar, en hoe langer dat duurt, hoe meer druk er op ons komt natuurlijk. Want 2-0 voorsprong wil je niet weggeven.